Hetzelfde voor mij. Klein hutje. Dit is de stuurhut. Ja. Nou, dit is dan de Gardner. Mijn 230 pk. Ja. Mooie koperen pijp ook allemaal, hè? Mooi hè? Ja. Dat straalt de liefde. Het ziet er heel erg onderhouden uit. Ja, nou maar dat is het ook. Ja, het is echt, ja, de boot is echt van iemand met liefde. Ja, en mooie blokontkoelers ertussen. Ja. Rammelen maar. Ik ben buiten geweest Ja. en ik had zoiets van een gaaf schip. Ja, we gaan zo even samen een rondje lopen. Ja. Nou ja, weet je wat het vaak is? Als dit soort dingetjes niet in orde zijn, dan wordt er ook niet naar gekeken. Mooie living, ruim, op alle gemakken voorzien. Mooi En dit bureau vind erin. ik echt. Ik zie Erik eigenlijk zoiets weer editen. Dat is toch gaaf? Ja. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Goedemiddag. Goedemiddag. Wij zijn bij Valk Sneek. Sneek. En we zijn hier eigenlijk op aanvraag van Stefan uit Italië. Ja, Stefan woont in Italië. Woont en werkt in Italië. Ja. Op een op chatjachts. Ja. En die heeft Een boot gezien in Nederland. een schip gezien in Nederland. Ja. Een custom build trallenjacht. En die heeft ons gevraagd om even te gaan kijken. En dan, als wij het wat vinden, dan gaat hij naar Nederland vliegen en dan gaat hij het rondbreien. Maar hij wil eerst onze mening hebben over het schip. Ja. Dus we hebben gebeld met Valk. We hebben een afspraak gemaakt. En het jacht ligt ja, verderop voor ons. Het is groen Het is groen. Het is groen. en het is Het zo ziet- heel strak uit. het Echt ziet- wel een ja. zeewaardig schip. Ja, het is wel flinke Ik zou masten. ook qua masten niet, ja, je kan een staande mastroute varen, maar het is een heel mooi schip, om zo op het eerste gezicht. Het schip is Ja. 12 meter hoog. Hij is 21,75 lang en 5,40 meter breed. Ja. 12 meter hoog, ja, dat op zee hebben we daar geen last van natuurlijk. Nee. Maar het ziet er op het oog leuk uit. We gaan even een kijkje nemen. Ja, op naar meneer Pieter, Pieter. dacht ik. Pieter. Ja, ik dacht het ook. Maar ja, we gaan naar binnen. Ja. We gaan de warmte in. Nou, we gaan binnen kijken. Ja. De Valk. Nou, we zijn in de loods. Hè? Zo, lekker warm hier. Ja, lekker warm. Er liggen hier ook aardig wat bootjes. Huh? Ja, vind ik altijd toch wel leuk. Je weet het hè, dan heb ik altijd even... Bootjes kijken vinden wij altijd leuk. Nou, Pieter die gaat ons voor. Mooie loods hoor, hé. Echt groot. Hoeveel boten kunnen hierin? 35 à 40. Zo. We stapelen het binnenwater ook helemaal vol en dan Ja? de boksen vol. Kijk dan. Je kan hier gewoon een dagje bootjes kijken. Dat is wel mooi hè. Dat is buiten. Leuk. Dat is wel leuk hier. Zie je al wat? Ja. Leuk hier hè? Ja, dat vind ik echt wel. Dan heb ik zoiets van. En ze zien er allemaal heel mooi uit. Oh, kijk nou joh. Dat is jouw, Silence. jouw nummer. Ja, Ja. en linzen. Ja, dat is mooi. Geinig.
van welke prijs tot welke prijs leg je hier? Zeg maar van 100.000 tot op dit moment 1,8 miljoen ex-BTW. Oh. Welke is de duurste? Die mokka-boot die je net zag, de Superlauw is meer 54. Oh. Die daar aan de zijkant. Die middelen, ja. Ja. Oké, mooi. Dat is wel... Nou, Nou, dit is hem. ligt die. Geinig. Leuk model. 1966. Basel. Ja, hard werk zoals overal. Echt een zeekop. Flinke masten erop. Leuk. Oh, ik ben benieuwd. Flink teakdeck erop. Hetzelfde voor mij. Klein hutje. Dit is de stuurhut. Ja. Oké, wat gaaf eigenlijk zeg. Ja, leuk hè? Ja. Maar is uit zwart geweest, zie je dat? Met allemaal apparatuur, met Oh, ja. nou ja, alle bronnen die je wil hebben, extra marifoons, naftexen, SSB-radio, Inmarsat telefoon. En hier stukken missen ze dan niet. Nee, ze hebben net de GPS-antenne vernieuwd. Ah, die En we willen even zeker weten dat hij het doet. Oh. Dan zetten we dit plankje er weer in. Even machinekamer kijken. Er is een flinke trap naar beneden. Hier lekker cool. En dat is een kachel. De schaal, ja. Maar dat is geen Webasto toch? Nee. Dus, maar dat is ook geen Cabola. Een Bouderes. Ja. Ja, dat is ook een merk die zeg maar, kachels levert in hetzelfde principe als Webasto. Oké. Ja. Waar je de hand op hebt is een Ja, aggregaat. een generator. Dat is een. Ja. Ja, heb ik ook niet benieuwd. Heb ik er wel in. Fischer Panda. Ja. Fischer Panda. En dan staat er nog ergens een generator staan. Ja, aan de overkant. Nou, daar kom ik zo. Nou, dit is dan de Gardner. Ik meen 230 pk. Ja. Oh, je kan hem ook nog met de hand Ja, ik kan hem wel in zijn voor- en achteruit zetten. Ja. Flinke koppeling. Flinke dikke schroefwas. Ja, schroefwas, vetsmering. Een riem. Mooie schone biels trouwens. Ja, alles is zo schoon. Alles is netjes. Bielspompen. Nou, dubbele filter. Raakor. Ja, dat zijn de eindfilters. En dan heb je voor de generator en voor de hoofdmotor. Ja. We hebben een fuel polishing systeem, hè, dat zit hierin. Dan kun je, Ja, dan dat kun is je met, magnetisch is dat geloof ik hè? Ja. En dan kun je kan zeg maar met een trimpomp de tanks trimmen. Ja, want er zit 2 keer 5500 liter in hè? Ja. En dan kun je dus met een crossover gewoon openzetten, dat ze gelijk levelen. Ja. Je kan ook de crossover dichtzetten. Ja. En dat je zegt, ik gebruik alleen naar deze tank. Of Ja. ik gebruik alleen naar die tank. Maar als je scheef legt, kun je hem ook recht Kun je leggen. hem rechtleggen. Ja. Je kan ook zeggen van ik ga toch fuel pulsen met een pompje die brandt zo weer door dit systeem heen. Ja. Dan heb je alles weer schoon. Ja, doe je hem even circuleren en dan is zijn brandstof schoon. Dan heb je alles weer schoon. Ja.
Nou, mooi, de hele brandstoftank zit daar natuurlijk achter. Dat zijn die twee met mangaten. Dus Ja. die zou je ook open kunnen maken om schoon te maken. Ja. Hydrauliek. Hydrauliek tank. Ja, want de hydrauliek is met een pomp op de motor ook, of niet? Ja. Met een, Ja, maar ook een backup pomp. Dus ik heb op de motor een hydrauliekpomp. ja. Ik heb hier een elektrische. Een elektrisch, ja. Dit is voor het geval als er Dat is een zeg maar noodpomp. Ja, dan kun je die, Ja. dan kun je die pakken. Ja, die heb ik ook. Die is vaak 24 volt ook. Ja. Nou, Maar die motor, in Italië heb ik ook 2 van deze motoren gezien. Maar er is altijd wel een beetje lekkage op die motoren. Hè? nou, deze lijkt niet veel. Hoor. Ah, hier ook een beetje olie, ja. Het zal een beetje Zweden zijn, maar Ja. lekker doet hij niet. Nee, niet te lekker, maar hier een flinke brandstofpomp erop. Ja. 8 cilinder. Je kan ze per cilinder kun je uitzetten. Met die hendels. Ja. Deze zijn ook altijd. Dat lijkt wel een museumstuk als je zo kijkt. Ja, die is daar ook. Alles netjes gepoetst ook. Ik heb klanten die alleen maar komen kijken naar deze motor. Ja. Ja. En deze motor wordt in de winter ook verwarmd. Hè? Dus op het moment dat Ja, er zit stilstandverwarming wordt op. de kachel op en dan Ja. wordt de motor ook bij verwarmd. Ja, De motor is nooit koud. klopt. Maar nu, dat is alleen in de winter staat hij erop, hè? Ja, in de zomer is dat niet nodig. Nee. Nou, hier een 24 volt kast. In de volkast, ja. Naast je zit een van de Ja. 220 volt kasten. Met ook weer mogelijkheden om te kiezen over waar je stroom vandaan haalt. Met ook backup mogelijkheden. Dat je Maar direct. stel je voor je doet de valstroom, gaat hij dan automatisch? Ja. Dan gaat hij dus weer automatisch. Nou, hij ziet wat hij binnenkrijgt, Ja. zeg maar. Nou, hier kun je ook nog even... Dan kun je Ja, de- voor nood kun je daar nog direct vanaf het aggregaat Ja. een leiding hierheen leggen. Dat je op die manier buiten alles om toch Ja. nog stroom in je schip kan krijgen. Ja, of de buurman, hè? Ken ik nog, hè? Of de buurman. Ja, als je stroom nodig hebt, douw even de stekker Dan sta erin. je daar de stekker in de binnen Ja. klaar. Dat is perfect. Oké. 2 hydrofoors. Hier is dat één. Kom even Ja, hier is dat één. Mooie koperen pijp ook allemaal, hè? Mooi hè? Ja. Dat straalt de liefde. Het ziet er heel erg onderhouden uit. Ja, nou, maar dat is het ook. Ja, het is echt, ja, de boot is echt van iemand met liefde. Ja, en mooie bloklandkoelers ertussen. Ja. Ook gewoon allemaal goed spul. Ja, hier is pas een nieuw in tussen gezet, zo te zien. Hè? Ja, het onderhoud gaat gewoon door. En als Ja. iemand op een gegeven moment een lekkage geeft of niet goed meer koelt, dan moet je een keer wat anders. Gardner Manchester. Ja, het is een oorsprong een Engelse motor. Ja. En in Engeland, de Gardner bestaat nog. En die hebben ook onderhoud aan deze motor. Ja, want ik las, hij heeft een onderhoudsbeurt of een revisiebeurt gehad in 2019. Ja. En wat is er toen gebeurd? Ja, dat is echt gewoon heel groot onderhoud geweest. Maar is het een koppenrevisie of wat? Ja, ze hebben alles nagekeken, van Ja. voor naar achter. Ja. En als er ergens een twijfeltje was, Ja. is het aangepakt. Dus hij is gewoon nagekeken, maar niet gereviseerd of Nee, zo? dat was niet nodig. Ook geen koppenrevisie Dat was of... ook niet nodig. Nee, dat was nergens voor nodig. Achter je de groene pomp is hier voor. Oh, hier staat... Oh, dat is zo'n ouwtje. Ja. Zo'n, Dus dezelfde staat hier in de hoek nog een keer. ja. Dus als die ermee ophoudt, of als deze ermee ophoudt, Ja, heb je nog dan een- heb je backup. Dan heb je een reserve. Hier staat een warmwaterboiler. Dus, oké. Ja, die ken ik. Die heb ik pas ergens uitgesloopt. Ja. Die gaat op de kachel, hè? Die kan op de kachel. Ja. Ja, deze kan je en stroom, En op de en op de motor. kachel en op de motor. Ja. Die kun je 3 dingen laten doen. Hier achter mij is een dagtank. Nou, denk ik. Die dagtank die kunnen we vullen met of elektrische pompen Ja. of een handpomp. Oké. Maar die moet je zelf vullen. Je moet je 's ochtends gaan vullen. Ja, Hij gaat niet automatisch. Er zit er geen automaat op. nee. Nee. Bewust niet. Nou ja. En de keus gemaakt Ja, dat je maar toch zo- minimaal 1 keer per dag even de machinekamer in moet om te kijken. Ja. Maar misschien voor de mensen die er geen verstand van hebben. Een dagtank, hè. Daar pomp jij in wat jij dagelijks gebruik is, hè. Ja. En dan kan je de hele dag varen. En tussendoor zou je nog wel eens kunnen checken.
Maar in principe zit daar de voorraad in die je in een dag nodig hebt. Ja. En deze motor gebruikt niet zoveel, hè? Die was op 7, 8 knopen 25 liter per uur heb ik gelezen. Ja. En alleen wat ik wel las is dat als je een beetje knopen minder vaart als met elke motor natuurlijk, dan wordt je range veel langer, hè? Ja. Want ik begreep dat 7,8 knopen die mooiste range heeft. Is een mooiste snelheid. Ja. Dan is de motor loopt het mooist, Ja. is het zuinigst. Ja. En dan heb je de grootste range. Ja, nou, dat heb ik ook. En alles wat ik daarboven doe, boven die toeren, dat gebruik ik gewoon dubbel. Ja, dat gaat heel snel. Ja. Dat gaat heel snel. Ja. Kruissnelheid noemen wij dat. Ja. Dus economische... Economische speed. Hè? Nou, hier zie ik wat bierbakken. Bierbakken, afsluiters. Ja. Mooie koperen afsluiters ook. Ja. En alles werkt. Hè? Al die afsluiters die zijn Ja. in orde getest. Ja. Nou, Nou, deze die had ik vroeger ook, die bedienen wat met de voeten. Nou, dat kun je hier ook, hè? Ja. Hoeven niet te bukken. En dan, dit is een nooduitgang, zie ja, je. die zit onder die trap naar de keuken toe. Oké. Dus, Die trap die kun je een duw geven en dan Ja. kun je er alsnog uitkomen hier. dus je hebt 2 uitgangen. Ja. Heel belangrijk. Wat ik nog niet heb gezien is, ik zie hier wel nozzels. Blussysteem. Ja, dat, zit dat staat naast de uitlaat zo weer naar boven gaan. Oké. Maar ik zie wel nozzels zitten. Ja. En dit is de 2 dagen gaat. hoofdsleutel voor de startmotor. Hoofdsloten voor het opstarten van de motor. Ja. Adersleutel. Die heb ik nu aanstaan. Ja. Die zet ik straks weer uit. Ja. Dan gaan de afsluiters weer dicht en dan ligt ze weer klaar. Wat is dit is een koelwaterfilter. Dat is een Ik zie hier wel een bypass. ja, dat is een elektrische pomp. Oh, dit is een elektrische pomp. Oh, dat is voor de verwarming Voor de natuurlijk. verwarming van die motor. Ja, dat is voor die motorverwarming. Want hij is ook warm. Hij is iets warm. Ik denk dat hij wel aanstaat. Ja. Zo blijft ook de vloeistof in dat systeem Ja. lekker doorpompen. En eventueel als hij kapot is, kun je de bypass Ja, de verzetten. bypass zetten en dan kan je hem vervangen zonder dat je het hele systeem hoeft te legen. Nou, hier de koelwaterpomp denk ik. Ja. Die gaat ook nog op snaren. Ja. Ja. Nou, hier hebben we olie gevuld op denk ik. Ja. Ja. Dit, is dit nee. Wat is het dan? Daar staat op. Is dat de pijlstok dan of zo? Kan het aan het lucht in? Ja, ik dacht dat het te veel nog was. Ja? Ja, dat dacht ik wel. Nou, ik probeer het. Nog een keer. Oh. Ja, dat is wel de Dat filter. denk ik wel. Nou, dat sluit af op metaal op metaal. Geinig. Als de passing goed is, dan kan dat. Ja. Dan moet je netjes terugdraaien. En de oliepeilstok. Zit die Hier ergens? aan de kant zitten. Ja, die staat net een beetje kwart onder de plus. Ja, maar ik zie geen rare dingen. Het is wel een robuuste pijlstok trouwens. Dat is ook wel een robuuste motor. Ja. Pas op dan. Ja, ik stap ook weer netjes terug. Echt mooi. Hier staat het blussysteem. Dat is blusgas. Dan moet je niet beneden zijn als die afgaat. Dan, Beter van niet. dan ben je er zelf ook niet meer. Dus ik Nou, neem, goed inhouden. ik neem aan dat er... ik zie ook CO2 blusser hangen. Er zal er boven wel een activeerknopje zitten. Nou, hier netjes veesnaren.
reserve. Hier netjes alle stokjes opgehangen. Het is wel, die meneer was heel netjes. Heel precies, hè? Ja, ja. Maar we hebben al een beetje door de woning gelopen. Ik zal straks nog een keertje lopen, maar ik ken er niks in. Nee, dat is mooi. Nee. Jij kon hem ook starten, hè? Dan ga ik naar boven. Ja. Ga ik even... En dat schaaltje kan hier blijven liggen? Ja, zoals die ligt, dan blijven liggen. Ah, oké. Dat is een lekbakje, hè? Ja, zo ietsje. Kan die? Ja. Rammelen maar. Hij loopt mooi. Ja, toch? Alleen de koppeling slipt een beetje of de platen plakken een beetje. Maar dan moeten ze bij de proefvaart maar naar kijken. Kan de eigenaar bij de proefvaart goed uitleggen. Ja, precies. En ja, verder, het schip is van 1966, maar ik ben wel vaker op deze leeftijd schepen geweest, maar er was één grote drama beneden. Ja, maar ook qua afsluiters en leidingjes dat je niet weet waar het naartoe gaat en nieuwe pompjes bijgezet en nee, ik ken hier niks. Hier is alles Telefoon. zoals het moet zijn. Ja, ziet er allemaal netjes uit. Hier ook allemaal netjes schoon. Ja? Busjes. Weer zekeringen. Zekering van de radar zat uit. Hier is alles aan. Stoot je hoofd. Je zit al op je plekje. Ik ben buiten geweest Ja. en ik had zoiets van een gaaf schip. Ja, we gaan zo even samen een rondje lopen. Ja. Dus Ik ben even in de machinekamer geweest. ja, ik denk dat is echt jouw ding. En hoe was die? Ja, mooi. Ja.
Ja, het is net een ABC die je start. Oh, Kun je lekker op dat dansen. hoor je wel. Ik zei net, maar hij is wel vrij rustig, zei ik Ja, tegen hij Pieter. is heel rustig. Hij is heel, ja. Dus als je hier zit, heb je niet zoiets, oh, we starten de motoren Nee, en nee. helemaal niet. Nee. Dus Ja. ja, Mooi. Nou gaan we zo even buiten een rondje lopen. helemaal leuk. Pieter gooit een luik open. Oh, hier verf. Ja, kijk, allemaal netjes. De stuurcilinder zit hier. Een inventarislijst van wat hierin zit. Want we hebben 1 roer, hè? Ja. Ja, 1 motor, 1 schroef, 1 roer. Nou ja, nog een reservevenders. Ja, maar het is allemaal zo netjes Ja, opgeruimd. maar kijk, ik heb ook een keurig lijstje Oh, van wat hierin zit. Dan kan je precies zien wat beneden ligt. Leuk. Ja. nou, dit zal ook wel iets zijn. Hier is de, zal ik even slak pakken. Aan de andere kant staat stroom, en aan de ene kant staat een hoge drukreiniger. Hier staan accu's, hoogschakelaars. Oh ja. Oh, hier zit er staat ook een blusfles. Hier ook accu's. Ah, dan moet de trap even weg. Dit zijn de Gebruiksaccu's, lichtaccu's. gebruikersaccu's. Oh, die kan hier ook aan en uit. Ja. Oh, de extra accu's zit hier ook. Ja. Die staan nu off. Wel apart dat er een extra in zit. Ja. Want normaal hebben ze toch wel een flink roertje om toch een klapje vooruit te geven. Omdat hij dwars gaat. Maar makkelijk hè? Ja. Gemakkelijkste mens, hè. Nou, hier hebben we LiveCell. Kijk, hier. Dit is zo'n elektrische walstroomkabel ding. Die uit kan rollen. Oh, je compressor, Compressor. werklucht. Ja. Hier een scheidingsstrandformator. Dan kun je kiezen waar je stroom vandaan wil halen. Oh, die moet je hier omschakelen. Dus hij schakelt niet automatisch. Dat moet je handmatig doen. Ja, maar die Skilla's, Ja, dat zijn apparaten die je ook zelfstandig kiezen. oké. Dat ziet er wel allemaal netjes uit, hoor. Keurig hè? Ja. Ja, hier kun je ook die kabel uittrekken. Nou, dit zijn een soort kabelglijders. Dat is voor je walstroom. Ja. En die kun je hier helemaal in deze trommel helemaal in Ja. brengen. Ja. Kijk, hier zit een elektro. Ja. En dan gaat die kabel die gaat Ja. Ja, dus deze stekker zou je de andere kant eruit kunnen trekken. Ja, dat is mooi. Hier, En er zit hier misschien 50 meter kabel in of zo. precies. Handig. Mooi hè? Het gaat nog jaloers worden straks. Nou, is het koop. Kijk, hier kan je het zien, hè. Hier komt die kabel uit. Hij is diep genoeg dat hij ook droog blijft. Een LiveCell. LiveCell. Daar zit Er zit iets van reddingsdingen. ja. Dat heb je al gezien hè? Want je hebt hier ook aan boord zo'n boei die afgaat op het MMSI-nummer als het water raakt. Ja? Ik denk het wel. Even lopen kijken. Ja, nee, maar dan kunnen we even een rondje lopen. Oh ja, Zie? schoonmaakmiddel. Allemaal schoonmaakmiddelen. En dan heb ik aan de andere kant. Het ziet er gewoon keurig uit. Allemaal Ja, het is allemaal, allemaal even netjes. ja. Ja. Top. Nou, hier een ompie. Ja, dat doet het nog ook. Dat duurt ook nog. Kijk nou, Hoe mooi is dat? hoppa. Nou ja, weet je wat het vaak is? Als dit soort dingetjes niet in orde zijn, dan wordt er ook niet naar gekeken. Dus dat is wel een ding, ja, dat is wel belangrijk. Dan zie je ook dat het schip gewoon goed in orde is. Ja, kijk, het zijn vuurpijlen. Ja, vuurpijlen. Ook nog een En ook nog zo'n lampje. Nou, die doet het toevallig niet. Oh, er zit niks in. Nee. Maar goed, het ziet er wel allemaal Kan er wel gezorgd zijn. ja, netjes. En hier hebben we nog iets. Oh, dit is de
Oh, hier zit die. Nou, daar vroeg ik net om. Ja. Die, Slik je overboord als het echt fout gaat. ja. En dan weten ze waar je bent. Mag die ook open? Nee, want als we die open maken, Zou het? dan gelijk. Ja? Oh. Nou ja, deze boei gaat in ieder geval het water in en die zendt het MMC-nummer uit. Zodat ja, iedereen weet waar je bent. Kijk, hier staat nog een hoogdrukreiniger. Oh ja. Met een oprolbare slang. Ja, mooi. Dus je gewoon een hoge druk reinigen. En die hoge druk reiniger staat dan... Oh, die staat erachter. Ja joh. Ongelooflijk joh. Echt mooi. Nou, maak even dicht. Dit is de... Allemaal balafsluiters op de. Ja, hier zit allemaal bal in hè? Ja. Er zit een bal in. Als hier water komt, dan duwt die bal hem, die duwt hem dicht. Sluit laten maken. De bal gaat drijven en dan duwt hij hierboven de ontluchting dicht. Ja. Maar dat tikdek ook, hè, dat is gewoon, dat is zo massief. Je ziet hier de onderrand en de rest is gewoon massief tiek. Ja, Dus er ligt zo'n laag tiek. ja, dat ligt echt een hele dikke laag. Want deze dingen, hier zitten de schroeven. Ja. En die hebben ze die pluggen erin gedaan. Ja, maar het is ook helemaal niet groen. Nee. Nou, een mooie boeiingdeur. Waarschijnlijk ligt er ook ergens een trap. Ja, die hangt hier. Oh. Ja. Een trap. De bijboot. Ja. Nou, een bijbootje. Ik meen 15 pk buitenboordmotor of zo. Ja. Goed heb gelezen. Het kraantje is handmatig hè? Handmaat, ja. Ja. Ja, als je dat wel iets zwaar. Mooie grote bolders. Echt hè? Ja. Pas je bij het schip. Ja. En dan hier is die... Dit is de deur. Ja, dat was beneden. Voor het vandaan. Dat gaan we straks even bekijken. Nou, hier reddingsvest. Of live... Is het 26 geldig? Is het 23? Ja. 4 april 23. Ja. Dus tot april 26. Ja, dat is helemaal goed. En dan hier ook weer. Nou ja, als je Titanic wil spelen, kun je hierop gaan staan. Hè? Je handen zo doen. Nee. Hè? Ga jij eens even staan? Nee, maar hier kan je opstaan, dan heb je Titanic spelen. Ja, maar het is wel... Ja. Ik vind ook die man heeft eigenlijk alles heel goed gearchiveerd. Ja, maar hier ook, hè, de ankerbol, hè. Kun je gewoon draaien, hè, dan hoppa. Erover nagedacht. Ja. Mooi. Ja, echt mooi. Nou, dan gaan wij even... Wat is dit? Dit is een buitenboordmotor. Oh, die hoort bij. Ja, die staat hier netjes in een kapje. Dus, ja, het is allemaal heel netjes. Waait een beetje. Nou, hier een hydraulische lier. Je kan hier zien hè. Kijk mooi. Allemaal netjes uit. Ja, een lier roest altijd. Daar doe je niks aan. En hier de bel denk ik. Bel, koper. Ja. Die groot, koper. Bel is Hier netjes opbergbak voor de touwen. touwen. Ja. Ja, en dit... Ja, als het stond net te kijken, Ja. maar het is weer gewoon. Hier ook een mooie opstappie. Dat moet ik ook hebben. Dit vind ik Ja. wel goed. Ja, mooi is dat hè? Nou, ik zeg net tegen Dat staan die Pieter. luiken binnen. Nou ja, maar wij hebben natuurlijk zitten altijd te klooien met, hoe noem je dat nou, met donker. Dan denk ik, maar waarom maken in jachten niet gewoon iets? Want dit is helemaal donker binnen. Hè? Ja, ja. Ik heb geen trap meer nodig. En ze hebben hier ook als je vaart, hè, gewoon heel simpel, maar het is wel over nagedacht met zo'n ding. Hier ook netjes anti-slip erop. Ja, houtwerk, ja. Ja, houtwerk is altijd een dingetje. Ja, maar het is niet verrot. Mooie slingerruiten. Dat zijn de ruitenwissers.
En hier bovenop ook geen roest. Hier ook netjes kapjes over de lichtbakken van de bordlichten. Allemaal lampjes. Hier zit het kompas in. Hier zie je dat ook, hè? Die is magneet. Nou, nog even een rondje binnenlopen. Ja, helemaal leuk. Kijk, ja, alleen maar met mijn hoofd. Nou, komen we in een fantastische stuurhut. Ja, Ja, echt. Met Leuk, hè? alle gemakken voorzien. ja. Ja, heel mooi. Echt, nou, ik heb speciale schoenen aan. Hè? Dus niet waar ik naald Ja. kan. Nou, dan kom je in een hele gezellige, ja, mooie living. Ruim. Op alle gemakken voorzien. Heel mooi afgetimmerd en alles nog zoals het hoort. En het leukste vind ik Ja. het kacheltje. Ja, het kacheltje, ja. Ja, Maar als je kijkt, die plafonds zijn ook allemaal heel mooi, hè? heel mooi. Ja, echt heel mooi. En die Overal, lampjes zijn mooi. En, overal, ja. aan de buitenkant hebben ze nog dubbel. Ja, speciale voorzetramen. Ja. Hier, dit kan allemaal dicht. Dat is wel heel mooi. Dus kan je openzetten voor meer licht. En dan kan je het dicht doen. Nou, dat is natuurlijk wel heel gaaf, Ja. vind ik. Dus ik zal hem alvast dicht doen voor Pieter. Scheelt hem even schroeven. Ja. Nou, hier gaan we dan. Dit is dan een kacheltje met olie gestookt, hè? Schijnen. Ja, echt leuk. Dat brengt wel sfeer. Ja. Bank zit prima trouwens. En dan heb je hier aan de, dat is dan de voorkant, de voorpiek. Echt een keuken. Die staat nog geen eens in menig huis. Met heel mooi een soort granietblad met ingebouwde spoelbakken. En van alle gemakken voorzien. Van ovenmagnetron tot kookplaat tot vaatwasser. Koelkast, vriezer. Ja, fantastisch. En weer Mooie houten. heel mooi. Ja, en die vloer ook. Moet je kijken, wat een mooie vloer. Hoort er gewoon bij. Nou heb je daar een hele mooie badkamer. In je badkamer. Dus die is voor de gasten. Altijd handig. Hetzelfde als de keuken, hè? Ja. Ja, het loopt allemaal door. En dit vind ik zo. Het zal logier zijn. Nou. Echt. En ook weer heel mooi. De bedden schuin, mooi afgewerkt. Allemaal massief. Mooie bergruimte. En dan kom je hier neer zijn. Dat waren vroeger 2 bedden. En daar heeft hij zijn magazijn van gemaakt. Met alles genummerd. Ja, hier ook Voorzien alles van van benamingen. Nou, als je het niet kan vinden, alles ook dat het niet kan verschuiven. Hè? Dat je Ja. de bakken, alles vergrendeld, alles genummerd, alles gedocumenteerd. Het is echt heel. Dit heb ik echt nog in geen één schip gezien, Nee, hè? hoor, dat ik even Wel zeggen. een ruimte, hè? Ja, hoog. En hier ook nog een kast of zo. Oh ja. Ja. Alles met netten en alles vast. Ja. Ja, dat is wel fijn natuurlijk, want voor zee. En hoog, Ja, het is heel hoog. heel hoog. En koel. Maar het is cool, ja. Ja, dus omdat het ligt in het water, dus dan is het ook, ja, het is gewoon koel. En dan hebben we achterin nog een. Ja, dan ga je hier, dat is de achterkant. En daar vind je dan trappen heel mooi gelakt. Trappen heel makkelijk begaanbaar. Dus goede treden, anti-slip, verwarmingen. En dan kom je de trap af en dan heb je rechts de badkamer. Met de juiste details, mooie handdoekenverwarming. Ja, alles. Hoog ook. Ook hoog, ja. Dus kan je gewoon douchen. Ja, want. Ja, als je 1,90 bent is het wel handig Ja. als je gewoon onder de douche kan. Ja. Dus dat is wel fijn. En dit vind ik echt, ja, dit is... Een inloopkast. Nou, als ik ooit een plekje zou hebben op de Enjoy Life, blijft het leuk toch? Inloopkast. Ja, Ook weer met vakken. ook weer origineel. Allemaal ingetimd en dan kom je in de master cabin. Ja. En door deze ramen is het heel erg licht. Het is heel ruim. En weer alles massief. Ja, mooi En dit bureau vind erin. ik echt... Ik zie Erik eigenlijk zoiets weer editen. Dat is toch gaaf? Ja. Weer alles
in de mappen. Alles gedocumenteerd. Ja. Echt, ik vind het heel bijzonder. Ja. Ja. Airco zit hier ook. Heerlijk als je dan toch wil slapen. Airconditioning in de master bedroom. Ja. En ja, weet je, allemaal die details. En ik vuurtorens, hoe leuk is dit? Van verschillende locaties. Ja, het hoort er gewoon bij. Ja. Dus, ik vind het echt helemaal leuk. Ik ben heel enthousiast. Het voelt aan, hier kan je gewoon wonen. Het is ook klaar hoor, je hoeft niet te zeggen Nee, je hoeft niks te van doen. joh, ik moet hobbyen. Je kan gewoon, ik zeg heel eerlijk, laat de motor warm draaien. Zoek een leuke koers en Ja, precies. zo is het schip. En heb jij ook gezien hè, in de motorruim, Alles. op het dek, Alles overal is- staan stickers op van water, van alles is benoemd. Ja. Boven ligt een boek, het is gewoon een handboek met alle processen. Hoe ik moet starten, hoe ik moet terugkomen, nou niet normaal. Daar kun jij ermee weg. Ik kan gewoon ermee weg. Ik ga hem even inlezen, het is, kan gewoon, hoor ik net, ik kan dat, nee hoor. Nou, vond je dit leuk? Ja. Ik zal nog even met de drone eromheen vliegen. Ja, dat is wel heel erg leuk. Hè? Ook voor Valk. Ja, ja. En vond je dit leuk? Geef een duimpje. Ik vond het leuk. Erg leuk. En ik denk dat Steven het ook leuk vindt, want jij hebt gevideobeld met hem. Dus we zijn erg benieuwd Ja. naar de afloop. Maar Steven, topboot. We hebben een positieve... Feedback gegeven. Ja. En nou, Snake is ook leuk. En Pieter van Valk is leuk. Zijn we natuurlijk al eerder geweest. Ja, wij zijn enthousiast. En ik hoop dat jullie het ook zijn als jullie de video gekeken hebben. Doei. Doei. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then take another. Fill our lungs with the air of summer. This is our grand adventure. Eyes closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life, but it could escape me. You know we're not supposed to give up on what we dream. I don't care how long it takes us, we're gonna grow some weeds.